Yo, wat up gasten, welkom bij een nieuwe video vanuit de Banjo Studio. Ik zit hier vandaag met Rick. Someone. Ja, natuurlijk. En wij hebben een nieuw idee voor de Banjo Studio, namelijk nummers vertalen. Naar het Nederlands. Ja, en wij dachten eigenlijk als eerst, wat is nu echt een klassiek nummer wat iedereen kent, die misschien leuk is om te vertalen? Dat is dan toch wel een sloopkogeltje van Miley Cyrus. Het sloopkogeltje van Miley. Zonder ook maar iets te lullen, iedereen kent Wrecking Ball wel. Dit is wel handig. Zou ik het nog een beetje op de beat doen? Ja, je lees hem maar gewoon op, dan kan het wel. We klampten, we ketenden onze harten te vergeefs. We sprongen, nooit vragend waarom. We kusten, ik kwam onder jouw betovering. Een liefde die niemand ontkennen kon. Op zich, dit even serieus. Het valt wel mee. Dit valt wel mee, want als je het gewoon leest, dan gaat het gewoon over liefde. Over liefde, ja. Over, ik zal even de volgende, zeg nooit dat ik zomaar wegliep. Ik zou altijd willen, ik kan niet met een leugen leven, rennend voor mijn leven. Ik zeg, of ik zal je altijd willen. Op zich, dit kan, ja. Het is redelijk. We moeten nog komen bij de reden waarom Miley Cyrus per se naakt op een sloopkogel wil zitten. Daar moeten we nog achter komen. Nou, dat is gewoon reclame, toch? Ja, voor de sloopkogel. Ik snap dat sowieso niet, dat mensen zo haten op Miley. Dat is gewoon slim, net als wat Justin Bieber doet. Als jij slechte dingen doet, stel jij doet coke en je bent op de en er zijn foto's van. Het is gewoon gratis publiciteit. Ja, true. Je kan gewoon poedersuiker snuiven als Miley Cyrus. Dat is super publiciteit. Heb je wel gelijk? Ja. Wacht, ik zal even het refrein doen. Ja, dat is cool. Ik kwam binnen als een sloopkogel. Ik heb nog nooit zo hard toegeslagen in de liefde. Alles wat ik wil is jouw muren afbreken. Maar alles wat jij gedaan hebt was mij breken. Ja, jij sloopte mij. Ja, dit is, ik plaatste je hoog de hemel in. En nu kom je niet meer naar beneden. Ik plaats je oog in de hemel, je komt niet meer naar beneden. Lul, kom terug! Het keerde langzaam, jij liet mij branden. Nou, dat is positief. En nu zijn we als we as op de grond. Maar we, hij laat haar branden, maar ze zijn samen as op de grond. Hij is ja. Hoog in de hemel. Dan zou hij eigenlijk diep in de hel moeten branden, maar dat gebeurt ook niet. Zeg nooit dat ik zomaar wegliep. Ik zal je altijd willen. Ja. Ik kan niet meer met een leugen leven, rennend voor mijn leven, ik zou je altijd willen. Ja, dat is het en dit is poëzie, ik zal je altijd willen. Ik moet wel zeggen, het enige wat me erg opvalt is, Miley die herhaalt elke zin de hele tijd op een andere manier. Echt waar? Ja, eigenlijk wel. Kijk, hier, ik zal je altijd willen, ik zal je altijd willen, ik zal je altijd willen, ik zal je altijd willen. Ja. En ook die eerste twee coupletten, zeg maar. Ja. Nee, je staat er wel. Doe jij eens de rest. Ik snap het wel. Kijk, en dat zijn we bij de feintje, toch? Ik kwam binnen als een sloopkogel. Ik kwam nooit zo hard toegeslagen in de liefde. Alles wat ik wilde is jouw muren afbreken. Alles wat jij hebt gedaan was mij breken. Dan nog een keer, precies hetzelfde, maar dan eindigt het met ja, je sloopte me. Ja? Voor mij wel. Oh, nee, niet. Je zit ook nog. Je liet me ineengedoken achter in een vlaag en in een val. Oh, dat is... Alles wat je ooit deed was mij breken. Ja, je sloopte me. Dat is wat poëzie dit. En dan gaat ze vervolgens. Het was nooit mijn bedoeling om een oorlog te beginnen. Ik wilde alleen maar dat je me binnenliet. En in plaats van geweld te gebruiken. Denk dat ik jou had moeten binnenlaten. Het was nooit mijn bedoeling om te beginnen. Ik wilde alleen maar dat je me binnenliet. Ik denk dat ik jou had moeten binnenlaten. Zeg nooit dat ik zomaar wegliep. Ik zou je altijd willen. Ik kwam binnen als een sloopkogel. Pof! Ik heb nog nooit zo hard toegeslagen in de liefde. Alles wat ik wilde was jouw muren afbreken. En alles wat jij hebt gedaan was mij breken. En dan hier. Sloopte mij. Ja, ook nog een keer. Nog een keer. Dan mag jij het laatste refrein. Ik wil niet meer. Je wil niet meer. Oh, je zit wel iets anders in hoor. Ja? Ja, ik sloop mijn ogen en zweerde. Die zijn me niet tegengekomen. Echt waar? Voor mij niet. Ik heb die niet opgelezen in ieder geval. Ik zal even één keer voorlezen, het laatste deel van het refrein. Ik kwam binnen als een sloopkogel. Origineel. Ik sloop mijn ogen en ik zwierde. Oh, dit verklaart de sloopkogel, wel oogjes dicht. Ja. Eindelijk, verklaring. Heb je al iets gelezen over waarom ze ook naakt op de sloopkogel zat?
Voor de views. Voor de views, voor de YouTube views. Voor de likes en abonnees. Oh, wow. Ladies and gentlemen, kijk, het liep me in één gedoken achter in een vlaag en een val. Ja. Die hebben we al gehad. Alles wat je ooit bij mij deed was breken. Ja, je sloopte me. Ja, ik moet zeggen, Miley, als je deze tekst leest. Wat vind je er zelf nou van? Ja, wat vind je er zelf nou van? Kijk, weet je wat erg is? En dat vind ik wel, als je deze tekst leest van Wrecking Ball. De tekst, op sommige gebieden is het gewoon heel lelijk omdat het Nederlands is. Ja. Maar het is geen slechte tekst. Nee. Het is duidelijk waar het over gaat. Het is ook wel mooi. Het is wel goed geschreven. Ja. Maar Miley? Hoe de fuck heeft Miley die clip verzonnen? Nee, ik weet niet. Hoezo zou dat gaan? Dat ze aan een tafeltje zitten en dan... Ik vind het een heel mooi nummer wat je hebt geschreven, Miley. Maar is wel lekker makkelijk. De meeste clips hebben duizenden shots. Je hebt alleen dat shotje van die muurtjes en die sloopkolen. Dat is lekker makkelijk. De clip is briljant. Iedereen kent de clip. En dan is het een goede clip. Dat is een goede clip. Alleen niemand snapt de clip. Dat is het weer. Niemand snapt misschien is het juist wel het geheim van de clip. Dat is het geheim. Wauw. Beetje net als in How I Met Your Mother met de bar puzzles. Yeah. Why is it called puzzles? That's the puzzle. Oh. Nou jongens, bedankt voor het kijken naar deze video. Heb jij zelf een nummer wat wij moeten vertalen hier in de Banjo Studio? Reageer hem hier beneden in de reacties. Geef vooral een duimpje omhoog en... Tot morgen denk ik. Abonneer ook. Abonneer ook en tot morgen. En tot morgen. Bedankt voor het kijken en we checken jullie later.